Wat een avontuur. De geerwerkende gwossen. Dikkie! Hé, dat is net eerlijk. Doe je, wat je dan? Dikkie, nou is toch. Dat was me toch net. Hey, jongens, wat zil dan? Wij gaan even poppenbadsen. Net op de vliering komen, hè? Want dat is vast te gevaarlijk. Nee. Gevaarlijk? Zullen we even zien? Ja. Hé, zeg daar. Wat een apart boek. Ja. Het wondere Pistenboek. Wat zou erin staan? Sjen? Ja. Wow, Hidde! Ik vlieg! Ja! Pas voor Jan Kwassen komt. Wat heeg! Woehoe! Lieke, waar bist? Ik ben hier! Woehoe! Lieke, toch niet zo gevaarlijk. Wow! Dit is best te leuk! En, zeg daar, het huis van Beppe! Kak. Goeie. Waar ben je in? Hoi, ik ben Hidde. En daar ergens flipt mijn zuske, Lieke. Woehoe! Ik vlieg! Zeg mijn doek vlieg! Wij binnen gewassen, zeker? Dat klopt, ja. Ja! Dacht ik al. Waarom vlieg je hem in zijn varken? Wij lieken wel een boemerang of zo. Ja! Als wij om en om de beurt, zeg maar, op kop vliegen, gaat het hudder. En zo vliegen wij lekker uit de wien. Geerwerkje je dat. En dan horen wij het ik langer vol. Wat handig. Poeh. Hou even. Oh. Wacht zo op mij. Ik ken het zo hut. Dat krijgt ervan. Elke nieën. We moeten even resten. Wat een tocht. Oeh, ik ga de put eruit. Dat komt maar sto als een heel wiese toch een loffling is. Maar je jong ik sa hut. Ja, omdat wij geerwerkje en donet. Ik ga zo'n honger krijgen van al het gewjukwapper. Lieke, wat is nou? Nou, ik ga zo'n honger. Ik ken het gasveld hier en daar alleen nog wel op. Maar dan frest al het gas voor de poorten van de orenwaai. Ja, maar ik moet... Lieke, kom door eens even hier. Ja, Het mooie aan ons gwossen is dat wij geerwerkje. En dat ken ik van die net zissen. ja, maar ik vind het gewoon... Doofling is net in V-formatie. We troch wij minder hutgong. En nou frest al het eten van de oren op. Oh, Lieke? Doe maar even op wacht staan, dacht ik zo. Op wacht? Ja, Shin of er geen gevaar is. Dan kan de oren lekker eten. Dat hebben ze wel verzinnen, of net? Oké. Dat krijg je ervan. Oh, lekker. Nooit toch dat ik kerst nog eens zo lekker vind zo. Ik ken dit wel, ja.
Een beetje sjen of er geen gevaar is. Geen foksen, geen hoen, geen wolven, geen jagers, geen jagers? Een jager! Een jager! Oh nee! Vlug! Voort weer ze allen! Pas op! Hebben elke niet! Lieke, het best! Ik ben er! Ik vind ook informatie! Mooi. Oh, dan hebben we elke niet. En nu kan de jager is gelukkig net meer uitje. Nou snap ik wel waarom er altijd in op wacht stiert. Blah. Ik wil geen worst meer wezen. Waarom net? Het is toch goed, Kien? En zijn mooie vlenen is toch geweldig? Wat een avontuur. Wow. Is dat wel? Jongens, stap eens weer. Kom je eten? Kom, ga je mooi. Ja. Maar dit blijft dus geheim, ja? Als Peppe hierachter komt? Ja,